Hallo allemaal, van harte welkom bij deze nieuwe YouTube-clip. Ik wil het vandaag met u hebben over de bosbranden in Australië. Afschuwelijk wat daar gebeurt. Als ik het zie, ik ga er echt aan kapot. Als ik zie hoeveel zielige beestjes daar lijden, hoeveel natuur er kapot gaat, hoeveel beestjes, koala's, maar ook kangoeroes, maar ook andere dieren helemaal kapot gaan daar. Dat sloopt me. En ook dat er meer dan 1 miljard dieren nu inmiddels doodgegaan zijn. Dat is afschuwelijk. Je ziet hier op de achtergrond ook een foto van een brandweerman die aan het blussen is. En hier zie je een prachtige foto van een koala'tje die zijn kleine kindje beschermt, terwijl die zelf een verbrande rug heeft door de brand. Dat is afschuwelijk. Dat is echt heel erg pijnlijk om te zien. Heel erg verdrietig. Dat zoveel diertjes dus naar de andere wereld gaan op dit moment. Zoveel mooie plekjes in de natuur waar beestjes samen waren, waar beestjes leefden met elkaar, gewoon kapot gaan, helemaal verwoest worden. En gewoon dierengezinnetjes uit elkaar getrokken worden, waar niets meer van overblijft. Gewoon, weet je, en gelukkig leeft de ziel voort in het hiernamaals en gaat de geest verder. En gaan al die dierenzieltjes natuurlijk naar het licht. Maar het erge is wel dat hier een plekje hier op aarde kapot gemaakt wordt door de bosbranden. En mensen zo hard als ze proberen te redden en proberen iets te doen voor de dieren. En proberen te blussen, dieren te redden, dieren mee naar brandwondencentrums te nemen en ze daar te verplegen. Maar die beestjes zijn op dat moment echt afhankelijk van ons. Dieren zijn ook vaak zelfstandiger als mensen. Alleen de natuur is daar nu zo in nood. Er is zoveel vuur overal, hele hectare verbranden. Ja, dat wij mensen echt moeten helpen op dat moment om het dier dus te redden. En dat is gewoon heel erg zielig. Als het om dieren gaat, dan, dan heb ik echt een zwak. Dan ga ik gewoon kapot. Ik vind het vaak nog erger om het lijden van een dier te zien als van een mens. Met dieren heb ik gewoon een diepere band. Daar hoef je niet veel aan uit te leggen. Die begrijp je. En ze hebben een babybewustzijn, een gevoeligheid, een kwetsbaarheid. En leven daar in de natuur met een kinderlijke onschuld, een kinderlijke naïviteit en zorgen voor elkaar. En de mama zorgt voor de kindjes en zal tot het einde toe alles doen voor haar kinderen. En uiteindelijk komt zo iemand te overlijden, gaat het gezin kapot, ziet ze dat haar kindjes verbranden. Het is echt afschuwelijk, echt heel erg wat daar gebeurt. Meer dan 1 miljard dieren zijn nu doodgegaan. Wat ik wel heb door mogen krijgen is dat er heel veel dieren die in Australië nu omgekomen zijn in de bosbranden, met heel veel liefde en met heel veel respect zijn opgevangen. En echt, heel veel troost is er geboden aan deze diertjes. Maar ook wat ik zie is dat zeg maar de elfen en de bosnimfen echt helemaal samengekomen zijn, ook wezens van andere planeten, dus eigenlijk elfenwerelden die ook op andere planeten bestaan en wouden, zijn naar de aarde gekomen, al die zielen ook op te halen vanuit die brandbosgebieden. Er wordt ook heel erg sterk vanuit het gidsenbeleid en vanuit God ingewerkt op de brandweermannen en vrouwen, dat daar dus ook, dat zij dus ook voelen dat wat ze moeten doen. Dat ze dus voelen van waar ze naartoe moeten gaan. Of waar bijvoorbeeld nog bepaalde diertjes gevangen zitten in het vuur. En die worden heel erg begeleid. Dus een hele grote begeleiding gaande. Er wordt heel erg gediscussieerd of dit met de klimaatsverandering te maken heeft. Ik denk persoonlijk dat het daar
ja, niet helemaal aan te wijden is. Er zijn ook andere dingen die hier spelen, die ja, heel vervelend zijn, die eigenlijk ook, ja, waar ik het niet eens over wil hebben, wat gewoon, ja, een stuk negativiteit is wat uit maar een klein groepje mensen komt, maar die wel heel bepalend kunnen zijn voor bepaalde gebieden. Of ja, om bepaalde dingen dus stuk te maken en ook bijvoorbeeld mensen te laten geloven in klimaatsverandering. Wat ik wil doen, ik kan hier uren over gaan zitten praten, maar dat heeft geen zin. Het is gewoon te erg wat er nou gewoon gaande is. Het is zo erg dat ik eigenlijk geen beelden kan zien van deze situatie. Als ik het langs zie komen op internet, ik word er helemaal na van. Het is zo verschrikkelijk. Het enige wat ik kan doen is een dierenheling geven voor iedereen die kijkt. En ik wil ook alle diertjes vragen die in de andere wereld aanwezig zijn, of ze mee willen helpen. Ook hulptroepjes willen sturen naar dit gebied, waar deze diertjes op dit moment, op deze seconde, dat ik nu praat, ook weer omkomen. Dat ze liefde mogen krijgen en dat ze opgetrokken mogen worden naar het licht en in de dierenhemel mogen komen. En daar gelukkig mogen zijn en dat de nachtmerrie voorbij is, dat ze een ja, bijna doodervaring mogen krijgen en terug in de ruimte van God mogen komen en weer veilig mogen zijn. Ze zijn dapper geweest, ze hebben op een planeet geleefd, maar dan gaan dingen fout. En dat is heel verdrietig en ontzettend zielig. Ontzettend verdrietig. Ik wil heel graag iedereen vragen, en er zijn al wereldwijde world prayers gaande, dus gebedsdiensten voor Australië. Ja, bid hiervoor, want gedachten zijn krachten. Bid ook voor massale regen en dat er ook gewoon, ja, dat er hulp mag komen. Het positieve wat wel zo is, is natuurlijk dat wereldwijd op het moment dronen rondvliegen. En vanuit die dronen worden de zaden, dus boomzaden gestrooid, die dus vallen op de aarde. En echt, ik weet niet hoeveel hectare bos opnieuw zaaien. Er worden enorm veel zaden op het moment gestrooid over de gehele aarde. Vanuit drones, dat kan allemaal gedaan worden. En dat is natuurlijk fantastisch dat dat gebeurt. Ik ben er echt ontzettend blij mee dat dat gebeurt. Dood bestaat niet. Er is alleen maar liefde. Zowel een mens als een dier zijn evenveel waard. En dieren zijn net zoveel waard als mensen. Mensen zoveel als dieren. En ook een dier leeft eeuwig. Maar het is afschuwelijk te zien dat nu dierenfamilies uit elkaar gerukt worden. Dat ze bang zijn, niet weten waar ze naartoe moeten. Niet weten wat er aan de hand is op het moment. Laten we met z'n allen samenspannen om dit te stoppen, om de bosbranden te stoppen. En laten we licht en liefde sturen naar iedereen die hiermee te maken heeft. Want we hebben maar één planeet waar we nu op leven en die kan uiteindelijk stuk gaan. Dus het is net als een lichaam en we moeten er zuinig op zijn. Ik wil ja, heel graag een healing voor iedereen geven die op dit moment kijkt. En ook bewust wil ik vragen als mensen kijken of ze dan ook liefde, kracht en hulptroepen in gedachten willen sturen, willen vragen of de hulptroepen naar dit gebied te mogen. Ik zal sowieso via mijn mediumschap ook vragen om hulp, dat de hulptroepen naar dit gebied te mogen, om hulp te sturen. Dus energetische hulptroepen, engelen, die hier iets mogen doen. Ik wil heel graag hulp sturen voor iedereen die hierbij betrokken is. En laten we met z'n allen liefde en licht sturen naar dit gebied. Als u dieren heeft thuis, die kunt u ook naar de laptop brengen. Of naar de smartphone. U kunt dus echt heel daadwerkelijk
hulp op dit moment krijgen. En ook uw dieren kunnen ook hier echt op reageren. Want er kan dan dus ook echt hulp komen voor de dieren. Dit is echt een speciale healing die ik nu ga doen voor de dieren. Dus er komt echt hulp voor de dieren op dit moment. Dus ik zou willen vragen, als u dieren heeft, kunt u die ook uiteraard meenemen en erbij zetten. En die kunnen dan ook hulp krijgen. Dat is dus ook voor de dieren. En dieren reageren sneller op hulp die ze van boven krijgen als mensen. Want dieren zijn niet gehinderd door hun gedachtenwereld, maar die kunnen gewoon ook echt helemaal open zijn voor de hulp van die boven. Dus die reageren vaak ook sneller erop als mensen. Ik wil op dit moment de healing geven. Ik wil vragen aan de andere wereld, aan de geestelijke werkelijkheid hierboven, of ze iets kunnen doen, of ze hulp kunnen sturen naar, naar iedereen die op dit moment kijkt, dat er iets mag gebeuren. En ook als u bepaalde dieren heeft thuis, of bepaalde zelf niet lekker in uw vel zit, of wat dan ook, dan kunt u hulp vragen en kunt u dat ook op dit moment krijgen. Ik wil op dit moment hulp sturen naar alle diertjes en naar alle mensen. Vanuit het godsbewustzijn voor de mensen die op dit moment kijken. Dank u wel voor het kijken. Ik hoop dat u iets moois heeft mogen ervaren. Het kan ook zijn zelfs dat u bepaalde overleden dieren heeft mogen zien of mogen voelen. Koester deze ervaring en wees dankbaar. Stuur de dankbaarheid boven naar God de Vader. En u mag ook uw ervaring delen als u wilt. Als comment laten onder de YouTube-clip of onder het Facebook-artikel. Maar ik wil, als u het voor uzelf mag houden, mag dat natuurlijk ook. Maar als u het wilt delen, dan vindt natuurlijk andere dimensies dat, vinden dat ook heel fijn. Omdat je daarmee ook natuurlijk laat zien en getuigt dat er daadwerkelijk meer is. En dat het leven geen biologisch ongeluk is. Maar dat we lief voor de dieren moeten zijn en voor elkaar. Dat de enigste weg is naar een toekomst. En dit soort rampen, natuurrampen die gebeuren, brengen ons ook dichter bij elkaar. En dat we ook zien hoe belangrijk het is om elkaar de ruimte te geven. En de dieren ook de ruimte hebben. En dat we zuinig moeten zijn op onze bossen. Want er zal steeds meer bos ook verdwijnen. Nou, en als dat gebeurt, dan is dat uiteindelijk het einde. Want dan gaat de planeet gewoon helemaal kapot. Dan wordt het een geplasticiseerde wereld. Waar de Greys, het buitenaardse ras, zich vroeger ook schuldig aan gemaakt hebben, die toen bij ons genetisch materiaal hebben moeten komen halen, om de ellende daar weer op te knappen. En nu gaat het beter met hun. Daar is ook nu weer meer natuur en bos, maar laten wij niet diezelfde fout maken.
Nu kan de tijd nog keren. Dank u wel voor het kijken. God zegent u en ik zie u graag terug in de volgende YouTube-clip. Dank u wel. Nog nooit in heel mijn leven zag ik zo'n lief eend, eentje zoals jij, zo'n mooi eentje zoals jij. Je snavel is de liefste, je vleugels zijn de zachtste. Je krulstaart is de diepste van de plaats. Werkelijk de allerliefste, wipste van de plaats. Als ik je zie zwemmen, kopje onderduiken, en je komt weer boven water, dan weet ik zeker boven alles dat ik niets liever meer zou willen dan voor jou. Een nestje bouwen met je trouw, samen eitjes maken, dan voor altijd immer ooit samen waggelen en kwaad.